Ik weet waar de moffen naartoe hebben gebracht. Hoe weet je dat zo goed? Als een beest hebben ze ermee gesleurd. We moeten erop af. Wel, maar hoe weet jij waar ze zit? Wat doet het er naartoe? Wat heb je, de scheiterij? Sukkels. Ad, kom op. Die vuile verrader. Wegwezen hier. Excuses. De rechtbank. De zaak Gravenstein. Gaat u maar zitten. De zaak Gravenstein. Dominee Gravenstein is de verdachte in deze zaak. En de advocaat in deze zaak is de heer Buitendijk. De rechtbank vervolgt haar zitting. Het woord is aan het Openbaar Ministerie. Gaat u verder. Dank. Dominee. Kent u een van de personen op deze foto? Inderdaad, meneer de officier. Welke persoon dan wel? Mijn persoon, meneer de officier. U bedoelt de persoon midden op de foto, bewijsstuk nummer 23... die rode verf uitgiet over de kaarten van het bevolkingsregister? Die persoon is inderdaad mijn persoon. Juist, dank u, meneer de president. U hebt de registratie van dienstplichtigen vernietigd. Dat is een ernstig feit. Omdat het Nederlandse leger moet worden vernietigd. In naam van het Nederlandse volk. We hebben het hier niet over politiek. Nederland wordt ernstig bedreigd door Amerikaanse kernbommen. Het krioelt hier van die dingen. Het zijn er meer dan genoeg om ons 30 keer op te blazen. Elk moment kan er iets misgaan met die krengen. En wat doet het leger om ons tegen dit gevaar te beschermen? Niets. Het luistert niet langer naar zijn eigen volk. Het collaboreert met de president van een ver vreemd land. Ik vermaan u rustig te zijn. Rustig. Net zo rustig als toen de Joden werden afgevoerd. We houden de politiek erbuiten. Dit is toch een politiek proces? Dit is een strafzitting. Ik hoopte op een rechtszitting. U geeft dus toe dat u een aanslag hebt gepleegd op een bevolkingsregister, nietwaar? Daar heeft de Nederlandse staat wel eens mensen voor geridderd.
Vraagt u de rechter maar. Misschien ontspant het u als ik u vertel dat de oorlog al zo'n 40 jaar is afgelopen. Als u een verzet staat hebt willen plegen met u iets aan de late kant. Iedereen zou zich moeten verzetten tegen deze duivelse bommen. Het Nederlandse leger zou hier terecht moeten staan wegens illegaal wapenbezit. De rechtbank is helaas gedwongen dit proces voor onbepaalde tijd te schorsen. Uw vader? Niemand anders had er zo'n moment voor kunnen uitkiezen. Boudewijn is er. Hij is toch gekomen. Het is Boudewijn. Onze Boudewijn. Hij herkent me niet meer. Wat doe jij hier? Gerrit was een hele goede vriend, dat weet je toch? Je was toch niet uitgenodigd? De een zijn dood is de ander zijn kans, nietwaar? Ga alsjeblieft weg. En wie hebben we daar? Boudewijntje. Je kent me toch nog wel? Je hebt nog bij me op schoot gezeten. Mevrouw Dijkstra. Tante Jo. Ah, ja. Ik lees alles over je. Zeg, je moet hem maar eens goed onder handen nemen, hoor. Dat noemt zich nog dominee, oh. Ik zal eraan denken. Jongen, wat lijk jij op je vader? Wat? Net of je slaapt. Oh, ik concentreer me. Met je ogen dicht. Is dat niet onbeleefd? Vrouw Justitia heeft zelf een blinddoek voor. Wie was dat meisje gisteren? Wat bij de deur stond. Donkerbruin. Mooi. Ik vond het wel spannend. Zo'n meisje ken ik niet. Weet je dat zeker? Hoezo? Dat meisje is een journaliste. Had jij de pers uitgenodigd? Nee, waarom zou ik? Vader had het anders best graag in de krant gehad. Verzet draagt held ten grave. Doe niet zo stom. Pers heeft het natuurlijk op jou voorzien. En wat ze willen zijn pikanterieën van meneer de rechter. Dan zit de weduwe er dan wel gepast bij. Heeft er nou belangstelling voor mij? En bovendien ben ik nu rijk genoeg om erbij te zitten zoals ik wil. Ik ben heus wel verdrietig als je dat soms bedoelt. Sorry, man. Zou het niet verstandig zijn hier een hek te laten plaatsen? Iedereen kan hier zomaar binnenkomen. Of een alarminstallatie.
Ze weten nu dat je alleen bent. En rijk. Zelf opsluiten nooit. Dat moet jij toch begrijpen? Oh ja, de oorlog. Nou, dan neem je geen hek. Ik kan er niet tegen. Nou, ik ook niet. Al die idioten die er niet aan kunnen wennen dat de oorlog al eeuwen voorbij is. Was het er eigenlijk ook, hè? Die man, die zwerver waar tegen ik opbotste gisteren. Wie was dat? Oh, dat was Ad. Oom Ad. Zo noemde hij hem vroeger. Zat hij ook niet in het bedrijf? Ja. Ik keek maar alsof ik een geest was. Hij zal wat in de war geweest zijn. Kan ik u helpen? Ja. Hebt u dit boek niet gewoond? Zo'n plaatje vind ik niet zo geschikt. Nee, het spijt me. Nou ja, geeft u dit dan maar. Is het een cadeautje? Ja, een cadeautje. Nou, dan pakken we het leuk voor u in. Dat is je vaders stoel. Even voelen. Hij is van jou. Als je zijn zin doet en het bedrijf overneemt. Moeder, nog 1 keer. Ik wil geen kruidenier worden zoals vader. Ik wil geen miljoen dat van miserige dubbeltjes gemaakt is. Hij heeft anders wel veel voor je over gehad. Wat is dit? Een schenking aan oorlogsdocumentatie? Daar zullen ze dolgelukkig mee zijn. Het ware gezicht van verzetsheld Gerrit van der Rijden. Niet zo flauw, Boudewijn. Wat is dit nou? Onthullende foto's? Allemaal oude rommel. Dit is anders spiksplinternieuw. Van vader. Zeker nooit een schot gelost. Heus wel. Oh ja? Hoeveel mof heeft hij dan koud gemaakt? Wat doet het ertoe? Niet 1 wil ik wedden. Nou? 1. 1. Maar dan een hele hoge mof zeker. Was geen mof. Een landgenoot? Het was hij of wij. Wie was hij? Wat maakt het nou uit, de zekere zwart? Kijk uit, het kan geladen zijn. Kom. Het is verboden zonder vergunning, moeder. Kom. Ik had je bijna geraakt. Bemoei je dan ook niet met dat soort dingen? Nou, dat is snel. Zullen we er een biertje bij nemen? Heb je iets te vieren? Je bent helemaal uit je doen. Hoezo? Je bent zo vrolijk. Het is ook nooit goed.
Alsjeblieft. Mopperkont. Proost. Ja, Ot Gerrit. Dat u maar een mooie smoes mag hebben bij de grote rechter. Zo onaardig hoeft nou ook weer niet. Alsof hij zo aardig was. 4 voor 4 hadden we gezworen. De mooiste stunt van het verzet zouden we doen. Een Sinterklaasoverval. Nog nooit vertoond. Vermomd als Sinterklaas en Zwarte Pieten zouden we samen het bevolkingsregister overvallen. Maar toen het misging was Gerrit de eerste die hem smeerde. En na de oorlog kon ik stikken. Alles wordt koud. Superwinkelier noem je dat. Superschoft zou er moeten staan. Redel Supermarkten. Weet je wat dat betekent? Van de rijden... En laar. Alsjeblieft, papa. Ja, wie zit er nou een lege fles op tafel? Morgen koop ik een nieuwe. Maar ik krijg hem nog wel. De schoft. alsjeblieft, meneer. Meneer, 4766. Ah, u bent toch die journaliste van de Standaard? Pauline Laar. Ja, waarom loopt u mij zo na? Ik u nalopen? Nou ja, waarom praten we niet even samen? Waarover dan wel? Over het proces bijvoorbeeld. Hoe volgt u dat dan? Ja. U zit daar maar te slapen. Ik concentreer me. Maar niet op wat die man bezielt. U weet de uitslag al en daarom kan het u geen bar schelen. Die man wil alleen maar publiciteit. Voor zijn denkbeelden. Hij heeft tenminste nagedacht. Waarom praten we niet even samen? Wat valt er met u te praten? Over de kernbom? Hebt u daar wel eens over nagedacht, over die waanzin? Nee, u zit zich liever te concentreren. Wel rusten, meneer de rechter.
Politie. Registratie vuurwapens. 1 moment, ik verbind u door. Met Van der Rijden kan ik u een vuurwapen laten registreren. Dat weet ik dat het illegaal is. Van mijn ouders uit het verzet, begrijpt u? In beslag nemen? Nee, maar kan zo'n ding dan niet gewoon onklaargemaakt worden? In beslag nemen nu? Maar vandaag is onmogelijk, ik moet zo weg. Ik bel u nog wel, ja. Tot ziens. Ik kom je wat opvrolijken na al die sombere dagen. Weet je hoe we vroeger praten? Was toch een mooie tijd, vind je ook niet? Och. Maar natuurlijk was het een mooie tijd. Die zomer van 44. Jij. Onze dromen. Allemaal waren ze even mooi. Het was helemaal geen mooie tijd. En weet je waarom onze dromen zo mooi waren? Omdat ze altijd over jou gingen. Om jou droomden we 's nachts heldendaden, waar we ons overdag rot van schrokken. Oh, het vrolijk je niet op, hè? Nou, misschien moeten we er iets bij drinken. Zo. Dat is geen redel. Niet voor mij. Hé, kom nou, Nel. We zouden elkaar toch nooit in de steek laten? Hoe was het ook alweer? 4 voor 4. Ja, zo was het toch? Maar Bernard is er niet meer. En Gerrit is er niet meer. Dus is het nou 2 voor 2. Jij en ik. Proost. Waarom? Op onze oude eed. Maar die blijf je toch wel trouw? Prima spul, vind je ook niet? Ja, Gerrit wist altijd al wat hij wilde hebben. Wat kom je doen? Nou, we zijn toch vrienden? Ik kom je een cadeautje brengen. Met een excuus dat ik je zoon zo liet schrikken. Oh, nou, dat is al lang weer vergeten. Allemaal verzochten haar. Erg aardig van je. Deed me aan jou denken. Ja, jij had toch ook rood haar toen je jong was? Je had het niet hoeven doen, Ad. Hij keek zo vreemd toen ik zei dat hij sprekend zijn vader was. Maar zo vreemd is het toch niet, hè? Geen wonder dat ik me vergiste. Ik weet niet wat je wilt, maar alsjeblieft laat Boudewijn naar buiten. Boudewijn. Ja. Met de B van Bernard. Is griezelig gewoon die gelijkenis. En wat vindt Boudewijn ervan? Of heeft hij die foto nog nooit gezien? Nou? Waarom doe je dit? Praat over vroeger. Ouderdom misschien. Moet steeds vaker aan vroeger denken. Je hebt het zeker ook, hè? Iedere keer als je je zoon ziet. Die neus, die ogen, dat gezicht. Bernards gezicht. Alsjeblieft, Ad. Het gezicht van die verrader. Die liever jou en ons allemaal aangaf... dan dat hij de vader van zijn kind wilde worden. Stop, Ad. Want zo was het toch, Nel? Stop met die spelletjes. Wat wil je? Ik wil terug wat Gerrit van me afgepikt heeft. Jou en de zaak. Mij? Ik was nooit van jou. Maar de zaak wel. Het makkelijkst lijkt me als we trouwen in gemeenschap van goederen. Jij durft wel, nou Gerrit er niet meer is. Dan heb je ze alle 3 gehad.
Bernard, Gerrit en mij. Maar je denkt toch zeker niet dat ik zo... Interessante foto. Ook voor de krant. En dat zou vervelend voor je zoon zijn. Die kan het tenslotte niet helpen dat hij de zoon van een verrader is. Maar als rechter wordt hij natuurlijk volslagen onmogelijk. Nou, dat zou je toch niet willen, wel? Loodzak. Verdwijn uit mijn huis en laat je nooit meer zien. Ja. Stap me weer eens op. Ik heb je er misschien mee overvallen. Maar als je er rustig over nadenkt, dan zul je zien dat mijn voorstel heel redelijk is. Kunt u mij vertellen wie de persoon op de foto zijn, bewijsstuk nummer 23? Lachtbare, kunt u die man niet laten ophouden? Het lijkt wel een dia-avondje. Het gaat hier om een ernstig feit. Enig respect is wat vereist. Ik heb toch al lang toegegeven dat ik dat ben. En dat ik het gedaan heb. Laat u nou eindelijk eens vragen waarom ik het gedaan heb. U hebt de wet overtreden, daar gaat het om. Welke wet? Hebt u uw vijanden lief? Zegent u van vloeken? Omgort u met de wapenrusting Gods? Houdt stand tegen duivelse listen? Strijd tegen de boze machten. Tegen de geweldhebbers ter wereld. Daar gaat het om. De duivel staat met een Amerikaanse generaalspet op zijn kop... klaar om Gods prachtige schepping met één druk op de knop... 7 maal te vernietigen. In naam van onze christelijke beschaving... verdrijf de boze en smeet uw kernraketten om tot ploegscharen. Dat is mijn wet. Dominee. Kijk, dominee. Zoals u het kwaad denkt te bestrijden, komt het alleen maar tot veel groter kwaad. De uiteindelijke vernietiging van het rechtsbestel, van alle orde, van alle redelijkheid. En wat dacht u dat de kernbom deed? We hebben het hier niet over een politieke discussie. Het gaat hier alleen om wat u misdaan hebt. Als u niet wilt weten waarom, wat bent u dan voor een rechter? We lezen wel voortdurend in de kranten over u... dat u de zoon van een verzetsheld bent. Maar oh. Dat is hier niet aan de orde. Maar laat ik er dit over zeggen. De verzetsmensen wisten welke straf hen te wachten stond. En die zouden ze ook zonder gekerm aanvaard hebben. Orde, anders laat ik de zaal ontruimen. De officier heeft nog steeds het woord. Heeft u inmiddels al een van de personen op de foto herkend? Ja, enig, hè? Uw vader en uw moeder. Zo'n schattig stel. Dat is heel schattig, ja. Alleen is dat mijn vader niet. Niet? Maar ik vind hem sprekend op u lijken. En dat meisje, dat is precies uw moeder. Dat is mijn moeder ook. Dit is mijn vader.
Wie loopt nou wie achterna? Je wist blijkbaar meer dan genoeg over mij. Hier weet je zeker niets van. Wanneer publiceer je je onthullingen? Ik begrijp u niet. Daar was ik al bang voor. Laat ik je één ding zeggen. Als deze foto in de krant komt, gaat mijn volgende proces tegen jou. Ik laat mij niet chanteren. U hebt iets tegen persvrijheid. Ik heb iets tegen dat soort methodes. En wat voor methode is dat dan? Je ziet er tamelijk intelligent uit. Bedoelt u dat als een belediging? Je had beter je schrijfmachine kunnen gebruiken. Dat is mijn handschrift niet. Dit zeker ook niet. Eerlijk niet. Je hebt het dus niet verstuurd? Nee. Enig idee wie wel? Of waarom? Wie zou u nou kwaad willen doen? Die kernkoplui bijvoorbeeld? Een voorbeeld. Ik lijk erg veel op hem. Op Bernhard Zwart. Doodgeschoten. Wegens verraad. Je bent wel erg goed geïnformeerd. Tamelijk intelligent. Ik zeg het je nog 1 keer. Als jij het waagt mij of mijn moeder door het slijk te halen, dan ben je nog niet gelukkig. En daar bedoel ik ook dit soort foto's mee. Oh, maakt u zich maar geen zorgen. Over u hebben we illustraties genoeg. Dat je nieuwe vriend? Die? Hou op, zeg. Mijn ogen zijn nog goed. Maar dan zullen het je hersens zijn. Schoft! Smeer op! Boudewijn. Boudewijn! Wacht even! Boudewijn! Oh! Ja, ik kom. Een alarminstallatie? Ja, dat had jij gezegd. Dat wilde je toch helemaal niet? Nou, ik vond dat je gelijk had. Eerst even iets drinken, hè? Voor we gaan opruimen. Zo. Alsjeblieft. Kijk eens wat ik kreeg vandaag over de post. Anoniem. Het is een schattig stel, jij en die Bernhard. Die verrader. September 44. 9 maanden later word ik geboren. Dat is mijn vader, hè? Beken het maar. Ik ben de zoon van een gore verrader. Waarom heb je me dat niet verteld? Waarom mocht ik dat niet weten? Wij vonden het beter van niet. Je zou je maar allerlei dingen inbeelden.
Je zou het nooit echt begrepen hebben. Wat interesseerde jou die oorlog nou? Nu des te meer. We hebben het je willen besparen. Wat voor kleur haar had hij? En ogen. Ik lijk veel op hem, hè? Ach. Qua karakter bedoel ik. Ik vroeg je wat! Je bent net zo'n driftkop als hij. En net zo zwart-wit. Wat heeft hij eigenlijk verraden? Ons? Ons drieën. Waarom? Hij wilde van me af. En van jou. Vooral van jou. Moet het nou? Sorry. Wat eten we? Paulien! Waarom ben je eigenlijk verliefd geworden op Bernhard? Hé, houd daar nou eens over op. Het is de eerste keer dat ik erover praat. Het is meer dan 40 jaar geleden. Moet ik er dan mijn hele leven aan herinnerd worden? En je begrijpt toch wel dat ik dat graag wil weten? Ja. Natuurlijk was hij aardig in het begin. Tot ik zwanger werd. Toen heeft hij ons alle drie verraden. Ze hebben mijn haren meegesleurd. Zo'n beest, die rotmoppen. Gewoon aan mijn haar. En de andere? Nou, die wilden ze pakken bij de overval. Dat was op Sinterklaasdag. De enige dag dat we gemaskerd rond konden lopen. Bernhard als Sinterklaas. Wij zouden voor Zwarte Piet spelen. Gerrit, Ad en ik. Ad? Waar we het laatst over hadden. Oh ja. En daarom had ik een pruik gehaald. Maar zijn die anderen dan niet gepakt? Stom toeval. Er waren meer Sinterklaasen die dag. En die stomme moffen die hebben een andere Sint en 2 Pieten gepakt... net voordat Bernhard, Gerrit en Ad bij het bevolkingsregister aankwamen. Maar waren ze dan toch gegaan? Terwijl jij niet was komen opdagen. Dat kon toch van alles betekenen? Bernhard hield vol dat er niks met mij aan de hand was. Niks aan de hand. Ja, hij had de anderen verteld dat we ruzie hadden. En toen bleek dat jij gepakt was, toen hebben ze hem neergelegd, Bernhard. Het was oorlog. Ja. Het was hij of wij. Dus Ad en Gerrit hebben mijn vader neergeschoten. Ja. Heeft Ad eigenlijk ook zo'n foto? Ja, moet ik dat weten? Ik wil weten wie me dit flikt. Geen idee? Wat maakt het nou uit? Begrijp je dat niet? De volgende foto sturen ze naar de krant. En dan kan meneer de rechter het verder wel vergeten. Je baan. Zeker Gerrits idee mij nooit iets te vertellen. Blijf nou nog even. Ik moet nog werken. Morgen is het vonnis. Waarom kom je ook niet? Kan je dat soort dominees ook eens zien? Goed. Als je een beetje bij tijds komt, reserveer ik een mooi plaatsje voor je.
Ja, geef me liever een sigaret in plaats van me zo aan te staren. Jou iets weigeren? Le de Bedeu? Liefdesverdriet. Barst. Wat zoek je? Verzetsdaden. Schietpartij. Overval. Mislukte overval. Ah, op Sinterklaasdag. Ja, je eigen vader was erbij, schatje. Wat wil je weten? Hoe het zat. Onze krant heeft er later uitstekende artikel over geschreven. Ondergetekende dus. Wat wil je precies weten? Maar laat ik er dit over zeggen. De verzetsmensen wisten welke straf hen te wachten stond. En die zouden ze ook zonder gekerm aanvaard hebben. Hoe later op de avond. Je hebt gedronken. Alleen een beetje moed. Ga zitten. Toen uitlekte dat ondanks andere beweringen mejuffrouw Nel Bos toch gearresteerd was, werd het de twee leden van de knokploeg duidelijk dat hun Sinterklaasoverval wel verraden moest zijn door hun eigen kapelleider Bernard Z. Deze Bernard probeerde daarop de twee KP'ers te provoceren tot een gewapende bevrijdingsactie van mejuffrouw Nel, maar zijn Judasrol was toen doorzien. Z werd standrechtelijk gevonnist door de heren Gerrit van der Rijden en Ad Laar. Dat schatje is mijn papa. Dus jouw vader samen het verzet met... Verzet. Noem je dat verzet als je pas durft na Dolle Dinsdag? 3 geflopte musketiers. Motto: 4 voor 4. En wat doet Bernard? Verraadt de hele zaak. En Gerrit? Besodemiet mijn pa en gaat er met de zaak vandoor. Mijn lieve vader. Is de afzender.
Hallo? Hallo? Wie is daar? Zeg dan wat. Het is 4 voor 4. Binnen 12 uur wil ik het weten. Je antwoord op een aanzoek. 4 uur dus. En mocht je verlaat zijn, dan kun je me vinden bij Boudewijn. Je zoon. Die zal best wat uitleg willen hebben bij een bepaalde foto. Hoe vind je trouwens het boek? Interessant, nietwaar? Dat alle moffen op zoek waren naar het meisje met het rode haar. Mooi rood haar had ze. Dit is een vrij krachtig pistool. Uit het verzet. Niemand zal de eigenaar kunnen achterhalen. Hij doet het nog prima. Ik heb hem zelf geprobeerd. Als ik nu de trekker overhaal, zal er van je hoofd niet veel overblijven. Maar daar weet je zelf alles van. Wie heeft? Een goede bron. Waar is ze? Ik kan alles uitleggen. Ik popel. Uw vader. Gerrit of Bernard? Gerrit. Gerrit is mijn vader toch niet? Dat heb je me toch duidelijk willen maken? Nee. Oh, nee? Precies je vader, zei je. Of zei je dat niet? Laat eens horen. Hoe was mijn vader dan precies? Hoe was het om hem neer te knallen? Nou? Niet ik. Gerrit. Gerrit heeft altijd iedereen belazerd. Redel was zijn zaak niet. Nel was zijn vriendinnetje niet. En jij bent zijn zoontje niet. Maar hij heeft het wel allemaal ingepikt. En daarom moest jij mij zo nodig duidelijk maken dat ik de zoon van een verrader ben. Gerrit zei dat Bernard de zaak verraden had. Die Sinterklaasoverval? Ja. De moffen stonden ons op te wachten. En jullie vonden het niet vreemd dat Nel niet was komen opdagen? Bernard wilde doorzetten. Hij wilde niet luisteren naar jullie bezwaren. Bernard zei dat ze niet kwam omdat ze kwaad uit elkaar waren gegaan. En toen hebben jullie hem neergeschoten? Ja, de volgende dag toen hij een nieuwe stunt wilde. Nel bevrijden? Gerrit zei, die knap deugt niet. Dat is de verrader. Oh ja? Of iemand anders? Ik? Waarom zou ik Nel verraden? Waarom zou Bernard Nel verraden? Zij hadden ruzie. Over wat? Misschien wel over jou. Wat zei Bernard? Heeft hij toegegeven dat hij een verrader was? Daar kreeg hij de kans niet voor. Dus jullie hebben hem zomaar neergeschoten? Gerrit. Zonder dat je wist waarom hij zijn eigen vriendin wilde verraden? Vraag het aan haar. Hebben jullie dat dan niet gedaan? Hoe? Zij zat vast en wij moesten natuurlijk onmiddellijk de stad uit.
Wanneer is ze eigenlijk vrijgekomen? Heel gauw. Week voor kerst. Zei Bernard nog iets voordat hij stierf? Wat zei hij? Zeg op. Sukkels, zei hij. Stomme idioten, had hij moeten zeggen. Wat ben je laat? Ik weet nu wie die foto gestuurd heeft. Nou, is prettig voor je. Dat is helemaal niet prettig voor me. Wil jij niet weten wie het was? Ik weet wie het was. Ik heb het je nota bene gevraagd. Ad is een schoft. Is Bernard wel de verrader? Je hebt met Ad gesproken? Het ging niet van harte. Niemand schijnt spontaan met mij te willen praten. Boudewijn Rivier. Bewaar het maar bij al je leugens. Waarom heb je me niks verteld toen ik het je vroeg? Boudewijn, alsjeblieft, niet nu. Ik heb anders lang genoeg gewacht. Je hebt genoeg aan je hoofd. Ik ben je moeder, ik deed het voor je bestwil. Ad is een schoft. Je moet niet naar hem luisteren. Hij wil geld. Hij had ruzie met Gert over zaken en nou durft hij. Durft hij wat? Meneer Van der Rijden, bent u zover? Ja, ik kom zo. Ze wachten op. Ik kom zo. Nou, de tijd dringt. Je moet hem niet geloven. En wat moet ik dan wel geloven? Dat Bernard geen verrader is? Nou? Und? Hij was toch stapel op je? Ja, dat was hij. En toch verraadt hij je? Ja. Waarom? Hij wilde van me af. En van jou. Je liegt! Leugen! Jullie hadden ruzie. Waarover? Vertel op! Ja, ik zal. Hij was kwaad op me, Bernard. Want die overval, die moesten we niet doen, vond ik. Hij moest toch vader worden? We moesten toch trouwen? Maar hij wilde niet luisteren. Hij wilde eerst die overval, dan wachten tot de oorlog was afgelopen en dan pas trouwen. Hij schold me uit voor burger Trut. En toen riep jij dat hij maar kon stikken, nietwaar? Nicht! Nee. Ik besloot toch mee te doen. Zonder dat hij het wist, heb ik een Zwarte Piet op haar aangehaald. Ik wilde niet dat Bernard last zou vinden. Maar hij zei dat de moffen schoften waren. Beest. Daarom was ik zo bang toen ze me oppakten. Dat ze me verschrikkelijk pijn zouden doen. En toen heb ik... Ze zochten mij niet eens. Maar Hannie Schaft, die had ook rood haar. Bernard was helemaal geen verrader. Hij was al dood toen ik vrij kwam. Boudewijn.
Begrijp me toch. Ik wil je niet meer begrijpen. Ik heb lang genoeg naar je leugens geluisterd. Had maar gewoon gezegd dat je laf was, had ik tenminste van je kunnen houden. Ik deed het voor jou. Ik wil je medeplichtige niet zijn. Ga weg! Abvuur. Konden we niet wat eerder krijgen voor dit? Sorry, Buskens, overmacht. Ja, en als ik er nou eens niet mee eens was geweest. De rechtbank. Neem me niet kwalijk. Stomme trut. Moet hem wel een beetje uitkijken, mevrouw. Dit heeft u laten vallen. Ja, dank u. Steen blijven! Welch schöne rote Locken. Du, Luna! Das Mädchen mit den roten Haaren. Mitkommen! Ik zal alles vertellen. Alles wat u maar wilt. Maar doe me geen pijn. Wir wollen die Wahrheit hören. Los, rede, du rote Saubein! Nur Lügen, alles gelogen. Dreckiges Auslügen. Rotmoffen. Vuile rotmoffen. Alles hebben jullie kapot gemaakt. Wir sind die Hammer und der Gruppe. Soll ich dir die Wahrheit herausschlagen? Nog meer. Ik heb een dringend bericht voor rechter van de reden. De rechtbank acht onomstotelijk bewezen dat de verdachte zich met voorbedachte raden vergrepen heeft aan staatseigendommen en met het uitstorten van rode verf grote schade aan gemeenschapsgoederen heeft toegebracht. De rechtbank
heeft geen verzachtende omstandigheden kunnen vinden en zeker niet in de voortdurende vergelijkingen van de verdachte met het optreden van de Nederlandse illegaliteit tijdens de oorlogsjaren. Die vergelijking gaat in alle opzichten mank. Protesteren of provoceren in vredestijd staat in geen verhouding tot de risico's van verzetsdaden in oorlogstijd. Toen kon alleen al het vervoeren van een pot verf leiden tot concentratiekamp en bij gevolg tot de dood. Maar bovendien heeft het ware Nederlandse verzet zich niet alleen gekenmerkt door een grote moed, maar ook steeds door een grote bescheidenheid en afkeer van alle openbaar vertoon en grootspraak. Boudewijn? Zal ik met je meegaan?